Toch een 3-0 overwinning bij RKC Waalwijk is Heerenveen juster als vijfde eindigen in de Eredivisie. Daarmee is het wis van de play-offs en had het thuisvoordeel. In de play-offs neemt het aanste optie in AZ, de nieuwe ploeg van trainer Marco van Basten. Heerenveen woon vol bij RKC, maar hier benamen de eerste helft verschrikkelijk dreig. De eerste helft was een van onze slechtste helften dit jaar. Dat is zeker. Ja, iedereen was slap, elke aanname was slecht. Maar we stonden 1-0 voor op de rust, ongelooflijk. Maar in de tweede helft hebben we heel professioneel uitgespeeld. Mag je van geluk spreken dat je de eerste helft misschien wel 5-6-0 achter staat? Ja, exact. We begonnen veel te langzaam, veel te sloom aan deze wedstrijd. Als jij niet dwingend kan en wil spelen, overal te laat bent, ja, dan wordt elke wedstrijd, elke tegenstander wordt een probleem. En we begonnen heel duidelijk veel te sloom en te slap aan deze wedstrijd. Heb je ook wel eens gedacht tijdens die eerste helft, het is ongelooflijk dat we nog niet 5-6-0 achter staan? Want ze kregen echt heel veel 100% kansen. Ja, maar het blijft voetballen, bal is rond. Dus ja. Zo, ja, die nemen we mee. Ja, tuurlijk. Als ik of iemand van tevoren dit seizoen had gezegd tegen u, jullie worden vijfde, wat had u dan gezegd? Nou, dat had ik je in de hand gegeven. Daar had ik absoluut akkoord mee gegaan. Vijfde plek is natuurlijk echt bijzonder. Als je kijkt naar wat voor teams in de Eredivisie rondlopen. Feyenoord, Vitesse, Ajax, AZ, PSV. En dan word je vijfde, dat is niet slecht, vind ik. Als wij aan het begin van dit seizoen hadden gezegd, je maakt 29 doelpunten. Wat had jij dan gezegd? Ja, daar zou ik blij mee. Zeker. Ja, had je het ook verwacht? Ja, mijn doelstelling was om beter te doen dan vorig jaar. En natuurlijk veel mensen dachten dat dat wordt lastig voor hem. Maar ik heb altijd geloofd in mezelf. En ik heb laten zien van het eerste ronde dat ik honger heb. En wilde laten zien dat ik 2 jaar op rij goede prestaties kan leveren. Dus daar ben ik blij mee. Ja, ik denk soms zelf, het staat zo goed, met zoveel jeugd en zoveel talent. Nog maar een jaartje. Voor hun ja, goed voor hun. Nou, we zullen zien. Jij weet het wel zeker? Volgend jaar geen Heerenveen? Nee, niks is zeker, maar de kans is groot dat ik niet hierbij sta. En dat is ook mijn doelstelling om andere dingen te proberen. Maar we zullen nog zien. Dan dus AZ. Hoe precair is dat? Ja, zeg je uit maar. Ik vind het precair. Ja, nou ja. Laat ik ook zo over opstellen. Ik sta me ook na te denken, moest je dat als trainer eigenlijk wel willen? Ja, ik heb toch een contract bij Heerenveen tot 30 juni en dat heb ik ook gewoon te respecteren en te doen. En zo voel ik dat ook.